Na nombre ditata Dei e di Spiritu Santo. Amen. Gratia di Señor Jesús Cristo, amor di Dios y comunión di Spiritu Santo sea cuboso. U allen van harte welkom op deze zondagmiddag hier in de Pedersen Pauluskerk. 16 jaar komt de Antilliaanse gemeenschap al bij elkaar. Wij zijn dus op weg met z'n allen naar het paasfeest. De voorbereidingen zijn al ver gevorderd. Maar we hebben nog 3 weken te gaan. Vandaag horen we de bekende en geliefde gelijkenis van de verloren zoon en de barmhartige vader. Een moment om even stil te staan over onze eigen dwaalwegen en de kans die we krijgen om terug te keren op die goede weg. En om deze viering goed te kunnen vieren, we samen ons schuld belijden. Laca nos confessa nos picanam, pa nos por celebrar, na un manera digno, e misterionam sagrado di nos fei. Laca nos reza, mita confessar a Dios Todopoderoso, y delante de tú aquí presente, con mi apecamasha tanto, por pensamiento y palabra, para lo que me hace, a que sin hace, para mi culpa, mi gran culpa. Beseme y te rogan a la Virgen María, tu ángel de santo, y vos, mi hermana, de reza para mi Señor, nos Dios. Mara Dios, Todopoderoso por mostrarnos su misericordia, perdona nos picanan y gibanos na vida eterna. Amén.
De Heer zij met u. Laat ons bidden. God, onze Vader, Gij kent ons zoals wij zijn. Gij houdt van ieder van ons en schenkt ons het leven. En wij vragen u, breng ons tot inkeer, zodat wij ons tekort aan liefde inzien, zodat wij onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons, zoals wij ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt. Laat ons toegroeien naar Jezus, uw Zoon, die met u leeft en heerst vandaag en alle dagen. Amen. Prome leitura sacar voor de boek de Josué. Senhora bisa Josué, awe minha quita vergüenza for de boso palo que Egipto ahasi. Durante que Israelita nang tabating nang campamento na Gilgal, denga sabana nang de Jerico, nang a celebrar fiesta de Páscoa à noite. Riba é de 14 dia de luna. Manicer de fiesta de Páscoa, exactamente riba é dia nang a come lo que é país estava a produzir. Nang a come pão sem zuurdeeg e trigo total. Voor dia seguinte dia, mana no a cai mais. E anya nang a come lo que é país Canaã estava a produzir. Palavra de Deus. Salmo responsorial, Salmo 34, e refrão da bisa, canta a grandeza de Senhor. Me quer alabar, Senhor, tu tempo. Sua alabança lo não quita fora de minha boca. Minha alma ta glória de Senhor. Laga humilde não me entende e goza. Canta a grandeza de Senhor. Canta a grandeza de Senhor junto comigo. Bang alabar seu nome tu junto. Ma acudi na Senhor. Ela escucha-me. Ela libra-me de turmi temor não. Canta a grandeza de Senhor. Estanco fica riba cielo brilha e na cara lo não queda na vergüenza. Mira, tabating oende pobre, ela grita e Senhor escuche. Ela libre for de tur su problema não. Canta a grandeza de Senhor. De 2 leituras acá foram de 2 cartas na Coríntios não. Romana. O ende que está único Cristo está criação novo. E costan de antes a passabai e o que está novo a chega. Tu resa que Deus está assim. Ela reconcilia nos com ele por meio de Cristo e aduna nos encargo para anunciar a reconciliação. E mensagem de reconciliação tem será que Deus a reconciliar o mundo com ele mesmo por meio de Cristo, sem tomar picada de gente na conta. Então ela confia nos com a mensagem de reconciliação. Pensei, ata nós aqui como representante de Cristo. Deus mesmo usa nós para sua apelação na gente. Nós roga boso em nome de Cristo, laga Deus reconciliar boso com ele. Palavra de Deus. Señor sea cuboso. Proclamación del Evangelio de Jesús Cristo según San Lucas.
tur cobrado di belasting, y otro pecador non tabata bini cerca Jesus. Pa escucha su palabra non, ma fariseo non, y doctor non di lei. Tabata murmura Ibiza. E homer akitat ta risibi pecador non, e ta come funze kunan tambe. E ora Jesus aconta non, e siguiente parabola, tabatin untanta kudos ju homber. E ju dimas chici abise, dunami e parti di propidat kuta tocami. E tata a parti e propidat entre dos Yunan. No mushu tempo después, dimas chici abai untera lo. Cultur lo que tabatin, caminda el a dispidi turcos, ibando un vida parotin. Ora el aqueda plan bari, hamber grandi a comincia reina, den país e tambe tabata passa necesidad. El a dualu ronte dia el drenta servicio cerca, un di habitante dan di país. Cua mande, kunuku bai cuida porco. E tabatin masha gana di jena so barika. Ku kaskanan, ku porconan, tabata come. Maniun hende no tabata due nada. E oro el bini na sumes Ibiza. Hopi trajado di mi tata ti cuminda na abundancia. Anto amita muri di hamber aki. Mita bai cerca mitata. I ma tabise tata ma pecat contra Dios y contra bo. Mi no ta digno mas dita bo you. Trata mi maniera un dibo trajadonan. El alanta bai cerca su tata. Su tata amire tabini dal je. El hanya duele di je. E tata acor bai cerca je. Braze e sunshi. E you abisa su tata. Tata me ma peca contra Dios y contra bo. Mi no da digno mas dita bo you. Ma tata abisa su crianan. Hasi line trece mantel di mas bonita e visti. Pone un renchi na su dede e sapatu na supia. Busca un mise gorda. Matei laga nos, come celebra. Pasobra eu di mi aki tabata morto, i avor ta biba atrobe. E tabata perdi, i avor an hanye bec. I fiesta a comincia, pero pere yu mayo, tabata den kunuku ainda, y ora el llega cerca de cas. El attende music y baliamento. El llama un di crianan, y apuntre ta kiko tabata so de. E cria a conteste,
bo Ruman Homber, Abini Bek, Ibo Tata, Alaga Mata, Ebize Gorda, Pasobra el Ahanya su yu sano I salvo Bek, E ora ei e Ruman Mayo Rabia, Ia niga di bai paden, Sutata Abini Pafo, bin roge padi drenta, Ella contesta sutata, tende on kos aki, mi as sirbi po pa hopi anya, nunca mi no a desobedece ni un ordo bido, ma ni un shubata shikibo no a yega, di duna mi pad mi celebra, ku mi amigunan, ma ora eu di bo ei, kua malgasta bo pose honan kumuhe, di bida a bini bek, bo alaga mata e bize gorda pe, e tata a bize, miu abor semper ta cerca mi, itur loge mi tinta di bo. Ta bon pa celebra ibira contentu, pasobra e ruman, di bo aki tabata morto. I avor eta bilbu atrobe, e tabata perdi I avor ahanye. Palabra di Señor. In die tijd kwamen alle tollenaars en zondaars Jezus opzoeken om naar hem te luisteren. Maar hoewel zowel de fariseeën als de schriftgeleerden zeiden morren tegen elkaar, die man ontvangt zondaars en eet met hen. Lieve mensen, wellicht klinkt ons dat zeer bekend in de oren. Want ook wij zijn net als de fariseeën en de schriftgeleerden heel snel klaar om te oordelen en te veroordelen. Terwijl we dat beter niet zouden doen. Want ook wij zelf zijn niet altijd brave engeltjes. Die opvatting komt tot uiting in het fantastische parabel van de verloren zoon. Die trouwens misschien beter een andere naam zou kunnen hebben. Van de barmhartige vader. Zoals bij elke parabel moeten we onszelf afvragen: wie van de 3 personen zijn wij? De zoon die niet wil deugen? Of de vader die van zijn terugkomst een bruisend feest maakt? Of de oudste zoon die helemaal niet blij is? Integendeel, hij wil zelf het huis niet binnengaan. Laat staan dat hij wil mee feestvieren met zijn vader en zijn broer. Dus wie van de 3 zijn wij? Ik denk dat we van alle 3 wel iets in ons meedragen. Dat we nu eens een beetje de vader zijn, dan weer een van de 2 zonen. Nee, we zijn geen verloren zoon.
We stappen niet op uit het familiekring en verbrassen niet alles aan verkeerd genot. Maar we gaan ook niet zonder fouten door het leven. We proberen geregeld mee te pikken wat we kunnen krijgen. Zeker als we denken dat we daar recht op hebben. We hebben vaak niet het geduld om te wachten tot het onze beurt is. Want we willen meestal heel snel krijgen wat ons naar onze overtuiging toekomt. Precies daarom lijken we ook soms eens op die oudste zoon. Die man die helemaal niet wil mee feestvieren. Want ook wij zijn niet altijd bereid om zomaar te vergeven en vergeten. Zeker niet aan iemand die op de manier van spreken heeft bestolen van datgene waar we recht op hebben. En waar we heel zeker van kunnen zijn, we zijn zeker niet zo volmaakt als de vader in de parabel. Die man, die vader, snelt zijn zoon tegemoet en omhelst hem hartelijk. Hij duwt hem niet met de neus op de feiten. Hij scheldt hem niet uit en hij wijst hem niet eens op zijn fout verleden. En dat doet Jezus ook nooit. Als je hem om hulp vraagt. Hij vraagt nooit naar het verleden, naar wat ze fout hebben gedaan. Nooit wijst hij iemand af omdat ze zondaars zijn. Nee, Jezus helpt. Net als de vader in de parabel wil hij alleen maar geluk delen. Geen oordeel en geen veroordeling uitspreken. En zeker geen schuldgevoelens opdringen. Lieve mensen, zo komt Jezus en zo komt ook God onze Vader altijd ons tegemoet. Net als de vader in het parabel. Het zou mooi zijn als ook wij elkaar zo tegemoet zouden komen. Niet om af te keuren en te veroordelen, maar om te luisteren, om open te staan. Om samen feest te vieren. Van elke viering die we in de kerk samen zijn. Meer dan anders wordt ons dat gevraagd in de 40 dagen tijd. Houd bovenal van God en houd evenveel van je naaste als van jezelf. Amen. Profession di fe. Mi tacere de Dios. Criador de cielo y de tierra, y de Jesucristo su único y uno, Señor, que te concebí Espíritu Santo, a nacer de María Virgen, que padece por Poncio Pilato, que te crucifique e morì e dadere, e la balzata fiera, e la resurrección e la suscita, e la subina al cielo, y te sintana mandarice de Dios, Tata Todopoderoso, Jay lo veniva busca vivo y muerto. Mita crede en Espíritu Santo, Iglesia Santo Católico, comunión de Santo, perdón de pecado, resurrección de carne y vida eterna. Amén. Entreganos intercessionen na Senhor, na tudo o qual cuta viva de nosso coração e lo qual cut nos da carga de nos oracionan.
para a Igreja de Cristo e para nos Papa Francisco e todo obispo rond o mundo, para todo religioso não e estan que dá uma educação religiosa na nos jovenang. Para todo estan que de maneira especial te llama para dar testemunho de mensagem de Cristo Jesus, fortificar nang de nang mistério especial como gracia abundante. O Senhor, para o pueblo judío pode llegar a reconhecer que Cristo Jesus é Messias prementi. O Senhor, para líder na tua nação, seja consciente que não poder que te bini e que não por fazer desenvolvimento para paz e bem-estar para a inteira humanidade. Essa aqui nos pede especial ave na Israel, para o pueblo na onde Jesus nasce, para Ucrânia, Sudão e todo lugar no mundo na onde a guerra tem, que bo paz, Senhor, por reina e não. O Senhor, nós reza também para toda intenção que a bordo pedir ave, e ave especialmente nós recordar nossa comunidade aqui na Tilburg, que está cumprindo 16 anos, que nós está junto. Que Deus, seu Espírito, e também seu santo obra, seja den líder aqui, arriba a comissão, arriba todo isso que está sostener a comunidade aqui, arriba nos pastor, arriba a cor que está bini, e arriba todo isso que está sostener a missa antiano aqui na Tilburg. O Senhor, ave nos está recordar com gratitude na esnan que alanta e a comunidade aqui 16 anos passar. É fundador ng Ada Cecilia, Alida van Wijk, Steven Requena. Para Deus seja sempre que nang arriba ng vida, arriba ng intenção e arriba ng futuro. E nos recorda também arriba Mafalda Ada, que ave não tem conosco, pero que sabe que nos recordele ave em oração. E nos recorda também arriba Budico abai caba den braça de Senhor. Também nos recordar Jurik Henriques, que está na Corsobeck. O Senhor, nós reza para estan que está cumpleaños, para Rasnali, e também para Grigori Jirek Henriques, que Deus dá uma bendição arriba não, arriba Marcela Machela, que a cumprir 85 anos. O Senhor, nós reza para nós defuntos não, e nós também sente bela para não. Stanley van Eyman, Adele de Jesus, Fransley Constancia, Woody Martis e Lynn Martis, Alejandro Tillman, Juan Tomás Maduro. Cuidamos sossegar em braça de Senhor. O Senhor,
Nós talvez também patur estan kuta volgen ons ave via livestream. Arriba nos enfermo nan. E ave nos talvez especialmente para Diosana Peters, of Jonah Peters, para sanação, e também com Deus por carregar em seu sofrimento, e também com por haya sua esperança back, arriba sua saúde e arriba sua vida. O Senhor. Laga nos resta também em silêncio, junto com esta que seguimos via live stream, e arriba tur em nome dan que nos não por a mencionar ave, laga nos resta panang rato. O Senhor. Bidden we voor de zieken in onze familie- en vriendenkring, voor hun mantelzorgers en allen die zorgwerkers kracht naar kruis mogen ontvangen, voor een bijzondere intentie, uit dankbaarheid en voor de vrede en gerechtigheid in de wereld. En al die intenties die uitgesproken of leven in ons hart willen samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tot zover de liturgie van het woord. We gaan verder de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal een collecte worden gehouden en het koor zingt een lied ondertussen. Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Heer onze God, dit brood en deze beker wilt gij vervullen met uw geest, tot het lichaam voor ons gebroken en het bloed vergoten voor onze zonden. Geef ons oog
voor uw barmhartigheid, want gij zijt eindeloos goed en steeds bereid ons te vergeven door Christus onze Heer. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel ten leven genomen. En aan hen die verloren waren, hebt ge langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht, door Christus onze Heer. Door wie de engelen die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in dit koor en wij smeken u, en dat ook onze hulde wordt gehoord, als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van uw heilige geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Cada wes. Zijn dood en verrijzenis indachtig, God, bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u, omdat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk, met Franciscus onze paus en Gerardus onze bisschop en alle die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis.
Ja, alle gestorvenen dragen we op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen, die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Per medio di die junto cune idenge, nabo Dios data todopoderoso, den unidad di Spiritu Santo, tur honor y gloria, den tur singulo di singulo non. Amen. Uniden e mesum Spiritu, nos por resa cu confianza, e oracion cu nos a recibi di nos divino Salvador. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk. Heer Jezus Christus, gij hebt uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons eenheid die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede en de vreugde des Heeren zijn altijd met u. En wens elkaar die vrede van harte aan elkaar toe.
Di gozo ta esnan kuta cumbida na cena di Señor, ata e lamci di Dios, kuta kita pica di mundo. Señor, Veni certamente, ma papi un palabra so, e lo mi da cura. Alma de Cristo, corpo de Cristo, salva-nos. Sangue de Cristo, alegra-nos. Água de costia de Cristo, lava-nos. Paixão de Cristo, fortifica-nos. O bom Jesus, escuta-nos. Tempo herida nas condena-nos.
não permiti para nos separar por ti. Contra inimigo malicioso defendemos. Na hora de nos morto, llama-nos. E manda-nos bem cerca. Para um truco santo, nos alabamos dentro do siglo de siglo. Amém. Laat ons bidden. Eeuwige God, in heel de schepping klinkt uw woord voor ieder mens die maar horen wil. Jezus spoort ons aan de weg te blijven gaan die leven geeft en vrede brengt. Wij bidden nu, mogen zijn boodschap ons steeds doen groeien in verbondenheid om te leven naar zijn voorbeeld en hen die ons zijn voorgegaan. Dat vragen we u voor vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Romana, aqui está seguindo parte de participação. Posso sinto rato, não é? Awe, nós queremos Senhor Danki, que 16 anos passados, grupo de gente atuma e passo para organizar a missa no papiamento na Tilburg. Maneira nós podemos escutar a hora de peticionar par de número a hora de mencionar. Não vai mencionar na trobe, pero você não sabe quem. Nós está correto isso não kuta aqui na Holanda, kuta aí na ajuda, e isso não ku abai biba corso of beneden bek. Também isso não ku Senhor atuma de seu reino, kuta link budi, para Senhor poder não sossego eterno. Luz eterna, luz sapanang, para não sossegar na paz. Também que nós queremos, isso não ku a hora que está em comissão, danki de coração, que você tuluna te ajuda para prosseguir com a missa aqui no papiamento na Tilburg. Dank na Bosnang e dank também na werkgroep, para somos Bosnang no por seguir com a missa, para te hoop te reating. Qualquer coisa, se tem algum gente que está sentado em missa, que está vista, e me tem ganho de uma man, por passa se que Steven nessa missa. Me quero pedir você forte aplauso para a werkgroep e a comissão. Nós temos, maneira sempre, nós temos nossa mesa de bocadushi, depois de missa para vender, e depois de missa também, nós que invitamos para vir brindar com nós em cofizal. Depois de, dia 21 de junho, que já sabe, 21 de junho, tem stand sacrifício de missa na Maastricht. Voor de Tilburg losali bus para Maastricht. Se tem algum gente mais que vai junto conosco, por favor, passa-se com a Rocha para Panamira aqui. Passa-se com a Rocha para reservar o stoel do bus. E o preço está de €5 só para bike bus. E isso não que a reserva acaba, não lhe dá por meio de de mês, Mister paga de €5 para não perder a reservação. No seguinte, dia 21, dia 18 de abril, já viernes 18 de abril, a hora 3 horas da tarde, maneira tu aí na Parque Percadoners, tem caminho de cruz em Tilburg. Nós estamos a você tour, 3 horas da tarde. E no seguinte, santo sacrifício de missa, até já domingo, 27 de abril, e nós esperamos de mira Bosnan tour a trobe. Coisa que eu vou dizer agora é, sim, Bosnan, é 16 anos que nunca, nós não podemos chegar a 16 anos aqui. Que me danke na Bosnan também.
Un dank aan celebrante dia awe Pastor Lemmens. No servidor Nandi Misa. Y na nos score Heaven's Touch. Y eso no que una bendición especial por pasar para adelante para pastor por bendición a vos. Dank u. Ipip, ora, ipip, ora. Op het einde van deze viering mogen we Gods zegen vragen over deze dag, over onszelf en onze dierbaren. Y bendición de Dios Todopoderoso, Tata, Hijo y Espíritu Santo, haba, baja, riba, bozo, y queda sempre cubozo. Amen. En ik wens u allen een hele fijne dag toe.